Toen wij van Rotterdam vertrokken, met Edam het oude schuit. Met kakelakken in het midschips en wat nesten in vooruit. Toen hadden wij een kleine jongen, als ketelbink bij ons aan boord. Die voor de eerste keer naar zee ging en nooit van haaien had gehoord. Omdat hij van de eerste dag, toen wij nog maar net de pier uit waren, al zeezig in het fokzeil lag. En met jenever en citroenen werd hij weer op de been gebracht. Want zieke zeelui zijn nadelig en brengen schade aan de vracht. Zijn zoon eindelijk sliep, dan schold de man die wacht de kooi had, omdat hij aan zijn moeder riep. Toen is hij op een mooie morgen, was stil in de oceaan, terwijl zijn broeder om de koffie niet van zijn kooi goed opgestaan. Kapitein die licht zijn petje en sprak met godstem een gebed. En met een 1, 2, 3 in godsnaam ging ketelbeentje overboord. Die het oudje niet durfde zoenen, omdat er niet bij zeelui hoort.